Senhor Eric van der Burg, secretário de Estado do Ministério de Assuntos Interno e Relação de Reino, e gezaghebber John Soliano, até uma rueda de prensa de viernes último, tocante a visita do secretário na Bonaire com a meta para avaliar de cerca a necessidade de isla. Secretário de Estado Eric van der Burg dat doet nou más informatie. Ik ben hier voor, ik zou bijna zeggen, hernieuwde kennismaking, of beter gezegd een verdieping. Nu sinds 22 februari staatssecretaris, maar in het verleden was ik ook staatssecretaris. En toen op justitie, waardoor ik ook de nodige keren hier op Bonaire ben geweest. En we hebben een goede 2 dagen gehad, mag ik wel zeggen. Uiteraard ontvangen door de gezaghebber, die ik eerder deze week ook al sprak op Aruba, omdat we daar samen op een conferentie waren van de Europese Commissie. Een commissie, de Europese Commissie die hier een congres had om te kijken naar de gebieden van Europa, of Europese landen. Dat ging in dit geval specifiek om Frankrijk en Nederland in dit gebied en Groenland, dus daarmee Denemarken, wat hoger in de Atlantische Oceaan gelegen. Om te kijken of we daar ook samenwerkingsprojecten met de Europese Unie kunnen doen. En het kan natuurlijk nooit kwaad op het moment dat wij, Bonaire, Nederland en de Europese Unie met elkaar gaan samenwerken op een aantal punten. En daar heeft de gezaghebber niet alleen een gloedvol betoog gehouden, maar ook aangegeven dat er de nodige zaken zijn waarop geïnvesteerd kan worden in Bonaire. Ik heb de afgelopen 2 dagen gebruikt niet alleen om te praten met de gezaghebber, ook te praten met de nieuwe bestuurscommissie, ook contact gehad met de eilandraadsleden. Maar uiteraard ben ik ook naar Celibon vandaag geweest om zelf, ik zou bijna zeggen, te kijken, maar ook te ruiken, nog net niet te voelen wat daar allemaal speelt. Ik heb vanmiddag ook met bewoners gesproken van de omgeving van Celibon, gesproken met de politie, de douane, justitie. Ik ben op schoolbezoek geweest bij een aantal scholen. Kortom, mij breed georiënteerd. Maar zeg ik meteen bij, het was een vernieuwde kennismaking. Ik zal in de komende tijd ook nog veel zijn. Maar wat op ieder geval de belangrijkste prioriteit voor mij de komende korte termijn wordt, en dan moeten we echt denken aan de komende weken, is om te kijken hoe ik met het nieuwe bestuur, wat nu 2 weken zit, echt stappen kan zetten op het gebied van Celibon. Gezaghebber de Bonaire, John Soliano, ha indicado que estabilidad político del reino está un punto importante de atención para el futuro desarrollo de la isla. En el cuadro aquí, ela enfatiza que la visita del señor Eric van der Burg da un paso significativo para seguir fortalecer la colaboración con Holanda. La meta está para Bonaire poder ganar un nivel que camina por papel de igualdad en términos de calidad de vida. De 3 jaar, denk apenas 2 anos, como a gezaghebber met parar aqui na introdução de staatssecretaris. E sei também nos por lezen o relato anual de Raad van State. A estabilidade política do reino tem ponto de atenção. Pero los de sei, met de maneira staatssecretaris indicar acaba, a esfera e dinamismo que tinha agora aqui. E também o acercamento pragmático, pues concreto, como para nos dar o seguinte stap como Bonaire está muito importante. E o que é remarcável está secretário aqui dia que ele vai nombrar. Dentro de 5 horas de seu nombramento, estava de um call com nós na Bonaire para ser conhecido e como essa papel acaba de linha que vai riba e com nós por trabalhando para lograr isso. Pois isso aí para mim é uma mostra de compromisso, uma mostra de envolvimento e determinação para nós poder lograr muito mais, não para nós como governante, mas para a comunidade bonaireana que ensina tanto necessidade para o que trata de desenvolvimento e crescimento que nós temos, para nós poder chegar a um nível que nós podemos de igualdade, para o que trata provisão, igualdade, para o que trata qualidade de vida, qualidade de entrada e a forma de viver em nossa isla. E em diferentes terrenos, tem algum dossiê que mencionar entre outros, manejo de sushi, me quer não me de introdução
ni explicação quão importante e urgente é essa, e essa é a maneira que a secretária avisa, e forma que nós estamos trabalhando junto, na próxima semana aqui, mas chega a uma forma que é diferente, que é mais eficiente e mais dirigida para o resultado, para sobre cada dia que passa, efeito para o meio ambiente e especialmente para nós gente está negativo. Me agradecer a secretária para a visita aqui, e maneira nos indicar o colégio novo está abrir e que chega na forma de trabalhar junto, que está muito mais eficiente e dirigir para o resultado. Me agradecer para você, me agradecer pela disponibilidade para nos dar esta hope que nós temos quase como isla, pero de relação e de uma boa cooperação com o reino, para que nós possamos desenvolver-nos como isla.